Een meisje van 12 vraagt of ik weet waar op de Overtoom de muziekschool is. Ik weet het niet. Heb je het nummer niet? De Overtoom is zo lang, maar verderop, dat rode gebouw, zie je wel, is een school. Misschien is het daar, maar daar is het niet. Blijkt als ze me achterna komt gelopen. Daar is het niet, zegt ze. Ik ga maar terug naar mijn moeder. En vraag haar het nummer, zegt ze. En aarzelt haar mond en blijft staan. Alsof het om iets anders gaat en kijkt me aan, haar ogen. Of ik de oplossing weet. Maar ik ben op weg naar iets anders. Dat ik ook al niet oplossen kan. Terwijl zij natuurlijk de oplossing was. The riddle of the overtone. A girl of 12 asks if I know where the music school is on the overtone. I don't know it. Do you have the number? The overtone is a very long street, but look, further on, can you see that red building? It's a school. Maybe it's there. But it turns out it's not there, so she runs after me and catches me up. It's not there, she says. I'll go back to my mother and ask her the number, she says, and hesitates. Her mouth, and just stands there as though she means something else. And she gazes at me, her eyes, as though I know the answer. But I'm on my way to something else that I also don't know the answer to, while all the time she was the answer. On a photograph of myself, aged 2, I am all there, all my hair, thick blonde curls, concentrating fiercely on a box of alphabet blocks. In the photo I look definitely underwhelmed. 26 letters, that's not much of an alphabet. My sister's in the photo too, keeping an eye on me to see I don't make a mess. But she's been messing with my toy battleship. Better watch it, big sister, I'm thinking. But I'd better watch it myself. She's bigger than me. Older, bigger, spoiling for a fight. She'll see I don't get into mischief. Nearly 70 years on, I catch myself in the same pose. Hands on hips. Same vexed look. I'm staring at my grandchildren as they move around the living room floor, crawling and playing. But my mind is elsewhere, in company but lost. All that change, yet I'm still the same. Only today I might be hard put to it, to get into mischief. In de 70 jaren was ik heel actief in verschillende, zeg maar, sociale politiek bewegingen. En ik kende mensen in Nederland. Okay. En ik kwam hier bij, met een rugzak, een fiets en een koffer, zeg maar. En nog niet de Nederlandse taal machtig? Nee, absoluut niet. Maar ik ben talig. Hoe ben je toen geïntegreerd? Ja, ik ben heel erg geïntegreerd de eerste twee jaren. In het begin woonde ik in het zuiden, in Maastricht, met een woongroep. En iedereen sprak Nederlands met elkaar. Dus het was een perfecte omgeving. En in het zuiden, waarderen ze het Engels niet zo. Het is meer op Frans of Duits geënt. Dus het was een heel goed begin. En ik was eerder in Londen vertaald. In de 60 jaren heb ik veel Spaanstalige literatuur vertaald. Ja, want je bent in
Je hebt op Oxford University heb je de Juist. moderne geschiedenis en Juist. literatuur gestudeerd. Geschiedenis, gewoon geschiedenis. Geschiedenis, Ja. oké. Ja. En tijdens of vlak na die studie kwam je in Italië terecht. Ja, nou, ik deed een onderzoek voor een diploma, een PhD, bijna een soortgelijk diploma's, een PhD. Met 15e eeuwse specialisatie, geschiedenis van de stad Bologna, de tweede helft van de 15e eeuw, met een studiebeurs en alles. Maar toen ik hier kwam, ik kwam hier in 1979 en begon te vertalen, ik leerde Nederlands snel, begon te vertalen in 1981. Maar in het begin deed ik niet veel in literaire vertalingen. Ik moest de kost verdienen en je verdient beter met vertalen op het cultureel gebied, catalogie voor musea, zulke werk. Dus het was pas toen ik economisch een beetje vrijer werd, eind van de vorige eeuw, dat ik begon echt werk te maken van literaire vertalingen, vooral poëzie. Okay. En in de jaren 90 kwam je voor het eerst het werk van Campert onder ogen? Ja, maar eigenlijk 2002 moet ik toegeven, want de andere was een geïsoleerd gedicht in 96, denk ik. De broer van Mosoru naar Hiroshima. Met een foto. Ja, ja. Gedicht en foto, saai in de Nieuwe Kerk, een tentoonstelling. Met dichters en fotografen. Hotel. Late in the autumn, weather turned. Storm pounced on the palm trees, rushed down the hotel corridors. Final visitors packed their bags. The English couple on their last legs. The beautiful girl and her mother who smoked long cigarettes and waited for something that never came. The tennis star past his prime. I lingered on, a nuisance to the staff. In this hotel, I was dreadfully unhappy. As usual, there was no clear reason, but I stayed put. The book had not yet started, like a huge egg in my arms. Self-imposed trial of strength nobody had asked for. I thought of you on your island or en route between two continents, gone before you'd even landed, seeking safety in movement, so unlike me, yet just the same. At that thought, stuck in that foreign eyrie, suddenly I found wings. I got better. I was cured. Wat trof je zelf in het werk van Campert? Ik vind... Het is het spreektaal, dat vind ik zelf altijd een gave om gewoon gezegdes uit het context te halen en gebruiken als versregels. Om het gewone taal een andere lading te geven, door het in een nieuwe context te plaatsen. En het is ook mijn benadering, mijn eigen werk. Dus ik voel me wel een stuk kinship. In 1963 dronk je rode wijn en rookte je Gauloise sigaretten met de Ierse dichter en toneelschrijver Samuel Beckett in Parijs. Klopt, ja. En hij wist wel iemand bij de Paris Review in de redactie. Dat klopt. Vertel dat verhaal, want toen heb je je eerste gedicht gepubliceerd. Dat klopt, ja. Ja, het was, hoe moet ik zeggen, het was toevallig dat ik langs bij hem was geweest, maar mijn moeder kende
nicht van hem en zij zei, oh, als je zoon in Parijs is, moet je samen opzoeken. Ja. Dat heb ik gedaan, gebeld. Mijn laatste dag in Parijs, gebeld en hij zei, ja, kom maar langs. Ongelooflijk. En, ja. Dus en hij was heel gastvrij. En ik ben de hele middag bij hem geweest. En inderdaad, fles wijn opgedronken, veel grol was gerookt. Ja, zeer sympathiek. En toen had je al dat gedicht Saint Jerome geschreven? Ja. Hij vroeg me inderdaad, oh, zo je bent dichter. Ik heb, mijn vrienden die de Paris Review hebben gesticht. Dus meteen als ik weg van hem was geweest, ging ik op bezoek bij de redactie van de Paris Review. St. Jerome. I watch like a praying mantis in the dawn of the day of the world. My fingers are knotted like bamboo shoots, my toenails ingrowing and curled. My spirit is clothed in my body, tight as a fist in a glove, and it climbs with a muscular vigour the rungs of the ladder of love. My wisdom is thorny and twisted and hard as the questions of God. My toenails dig into the footprints which mark where my Maker has trod. My fingers are pulling asunder the chinks and the fissures of doom, and I peer and see my own embryo swell in the dark of the womb. I wind the seasons around me like wool on the joints of my thumb. The planets are spinning about me like peas on the skin of a drum. I watch with my Maker in watching, and fast in the place where he prayed. I can match him in spiritual wrestling, and this is what makes me afraid. Nou, ben je zelf ook gelauwerd, want je krijgt in februari 2016 in Londen de Vondel Translation Prize. Dat klopt, ja. Hoe kom je daar aan? Nou, dit is inderdaad voor mijn Campert bundel. In specifiek. It's a Vondel Prize for Literary Translation. Het is een tweejaarlijkse prijs en in het algemeen wordt het gegeven aan vertalers van fictie. Oké. Ik denk dat dit is de eerste keer dat het aan een vertaler van poëzie werd gegeven. Het is getiteld In Those Days. In Those Days, ja. Ja, dat is het werk van Campert. Ja. Hoeveel gedichten zijn dat ongeveer? 60. 60. Hoe lang heb je daarover gedaan? Nou, vanaf 2008, zeg maar. Oké. Kijk, zo'n project doe je niet iedere dag. Je doet veel gewoon wat ik bread and butter opdrachten noem. Veel andere werk. Maar als je het vrij bent, ook als hij werk heeft. Want er zijn tijden waar hij poëzie niet schrijft. Maar wat is wel gebeurd is dat als hij iets af had ik ze vertaald, rechtstreeks, weet je. En het is gebeurd dat sommige van de gedichten in beide bundels zijn in Engeland, de vertalingen zijn in Engeland uitgegeven voordat ze gepubliceerd werden in Nederland. Welke? Improvisation Blues. Oh ja, die is mooi. Ja. Empty hall. It's not going to happen to you, is it? Am I too early? Am I too late? After so many gigs, time becomes relative. You could say that in a sense, but you're not sure which. You're always on time. The hall is empty. On the edge of the stage, an ashtray is gleaming in the poor light of jazz.
Above it, my cigarette smoke spirals upwards. The girl at the bar is texting her girlfriend about shoes and her mum. It isn't exactly encouraging. Okay, just do what you normally do. Test the mouthpiece, and then the long sustained note, a full blast from your lungs, straight to the heart of what it's all about. Maybe they'll still show up. I'm here, at least. Tussen 64 en 67 woonde je in New York. Juist. En daar stond je op toneel met de Beatniks. Absoluut, ja. Hoe was dat? Nou, dat is geweldig. Helden. Ja, nou, dat is natuurlijk inspirerend. En het was inspirerend een gemeenschap van dichters te treffen. Want, ja, ik had dat in Londen een beetje, maar het was, ze waren veel actiever in New York. Ja. En, ja, vriendelijk. Ja. Ik vind dichters zijn een soort maatschappij waar dichters zijn afstandelijk, je schrijft alleen, maar je praat met elkaar, je drinkt met elkaar, rookt marijuana desnoods met elkaar, of, je ontmoet elkaar. En er zijn, in New York was een hele goede open mic in St. Mark's Church, georganiseerd door Anne Waldman en Louis Wash. En daar kon je je werk laten horen en uittesten met collega's en dichters die meer ervaren dan jezelf waren. Okay. Dus het was een hele goede voedingsbodem voor een jonge dichter. Hoe reageerde men op jouw werk? Heel vriendelijk, want Ja? ik werd inderdaad uitgenodigd om voor te dragen op zijn angry Arts Against the War in Vietnam was het. En het was in een groot zaal op Second Avenue, the East Village Theatre. Het was een toppenny reading. Iedereen betaalt tappens voor ingang. Een Russisch dichter kwam, Vosneshenski, die toevallig in New York was. Het was het dooi tussen Rusland en Amerika onder Khrushchev. Dus Vosneshenski las voor, Denis Levertov, Clayton Eshelman, Gregory Corso inderdaad, Allen Ginsberg. Vlak daarna in Londen heb je opgericht de Guerrilla Poets. Klopt, ja. Street Poets, wat was dat voor? Dat was ook het idee dat je moet poëzie naar de mens brengen. En we hadden optredens zaterdags in Winkelstraat met dichters. Okay. Maar dat was 68 ongeveer. Klopt, ja. Maar wat vind je tegenwoordig hoe de poëzie naar de mens wordt gebracht? Wat vind je daarvan? Er is natuurlijk enorm veel op de internet en boeken en dit en dat. Dat denk ik ook. Maar nog steeds is er een discrepantie tussen het volk en de poëzie, zullen we maar zeggen. Ja, nou, wie is geïnteresseerd in de poëzie? Ik denk dat het toch een kleine groep is in het algemeen. Hangt af van de dichter. Hè? Dus er zijn sommigen die zijn meer toegankelijk. Er zijn mensen die politiek poëzie schrijven. Dat heb ik gedaan, maar dat interesseert me niet zo meer. Ik ben wel geïnteresseerd in de politiek, maar ik schrijf niet vanuit, zeg maar, of over. Welke andere Nederlandse dichter spreekt u aan? Nou, ik heb Hagen inderdaad vertaald. Ik heb Maria Barnes vertaald. Ik vind, zij spreekt me zeer aan. En ja, wie anders eigenlijk? Jan Arends?
Ja, Arends, ja, ook, maar voornamelijk zijn proza in het geval van Arends. Ja, ik heb 6 of 7 gedichten van Arends vertaald, maar voornamelijk ging zijn proza, vrijgezel op kamers. Dat is niet makkelijk, hè? Heel moeilijk, Ja. Ja, verdomd moeilijk. Maar ik vind zulke zijn uitdagingen, weet je, dus het is moeilijk, maar veel plezierig. Ja, als ik een Nederlands gedicht lees, dan begint altijd iets in mijn hoofd. Hoe zou dat zijn in het Engels, weet je? Dus dat is, ik ga meteen op automatic pilot om het in mijn geest te vertalen. Oké. Ja, hoe zou ik dat oplossen? Houd je ook rekening met een metrum? Of is het... Dat is heel belangrijk. Maar wat het is, Martijn, met gedichten, je hoort ze altijd. Je leest ze op een blad. Je hebt waarschijnlijk dezelfde ervaring, Kimball. Je hoort het, terwijl je het leest, je hoort het tegelijkertijd. Bicycle on ice. Got home late. Calvados in the tapas bar was to blame. It was drizzling ice. A cold mist rose from the freezing waters of the Brouwersgracht, a gleaming skin of skid on humpbacked bridges. I saw a young woman on her bike swivel in a dazzling unplanned figure of 8 from vertical to horizontal, some road to rescue her. Not a wise move, so it proved. Bikes spread-eagled on a street of glass, like a heap of the slain. Others, wavering in pure goodwill, did their best just standing still. Call me deserter if you like. I crawled back on hands and knees, dragging bike like a stubborn dog, clung to parapet with one hand, bike with the other, almost wrapped around myself. But how to move when move meant slide, trying to push myself and bike at the same time forward. Alcohol was my wheels, trepidation did the splits. Who knows how I made it home? Slept like a frozen doorstep, bike steaming in its shed, old nag, stabled at last. Je laatste bundel, The Wolf Inside, Ja. die is van januari 2014. Klopt. Wie of wat is The Wolf Inside? Het is mijn titel. Ja? Er zitten een paar wolven in de tekst, maar het zijn heel figuurlijke wolven. Het zijn, ik zou niet zoveel in lezen. Ja, misschien The Wolf Inside is je onbewust, maar je kunt het interpreteren hoe je dat wil, maar ik interpreteer het zelf niet zoveel. Er is een titel, The Wolf Inside, is de titelgedicht. Er schuilt geen wolf in jou die eruit wil. niet noodzakelijk, nee. Kept alive by modern medicine. The idea of explaining oneself to the young, telling them how much better things were when we were young, how we revelled in our youth, how we could teach the young to be young, sketch out a few dance steps to show them what we mean, what it was to be young in the 1960s. Terrific! How being young will never be the same again, how we drank youth to the full, never wasting a moment, or if we did, we wasted it to the full, blind, ruinously. Did we blow it or swing it? Same difference. Look, folks, we blew it completely. The grand gesture, not like you lot, barely out of college, saving for your retirement. How we're not shy to say it. Now
we're old fogies, fogies of freedom, no obvious usefulness. After us, not the deluge, but a cold douche. Mei 1940. Een windvlaagje streek langs mijn slaap. Ik was weer 10. Jij mijn oma. Er was iets gebeurd dat mij ontging. Een traan op je wang en je zei toen de radio plechtig zweeg. Het is niets, let maar niet op mij. De foto van de oranjes die op de vleugel stond, naast die van de kinderen in ons Indië, legde je plat met een klap. Je opende het venster, de zachte wind kreeg zijn zin en sloop binnen met de walm van bandend Rotterdam. Onbegrepen verdriet vulde mijn wereld, dat bleef zo, dat gaat pas over als ik niet meer op je let. May 1940. A gust of wind brushed my temples. I was 10 again, and you are my granny. Something had happened I didn't comprehend. The radio fell solemnly silent, and a tear rolled down your cheek. It's nothing, don't mind me, you said. You see the photo of the royal family that stood on the piano next to that of the children in our East Indies, and banged it down. You opened the window, the gentle breeze had its way and slipped inside with the smoke of burning Rotterdam. Grief I couldn't grasp filled my world and didn't go away. It will only end when you're no longer on my mind.